De organisatie Bubble Projects kwam uit het idee. Die had wel vaker exposities op bijzondere plekken. We brengen altijd de keuze zelfs naar Stockholm, maar ik naar Kopenhagen. Op de route daarheen in Noord-Denemarken bijvoorbeeld en Noord-Duitsland. Er zijn heel soort windmolens. En zo kwam ik op het idee om die grote keuzewerk, die keuzegraad mij te doen, om dat te combineren met de windmolens die ik steeds zeg. Het kwam op me heel simpel over. Dus ik denk, hey, dat mag er vers wel wezen, maar dat bleek dus net zo te wezen. Dus dan hebben we daar zelf een pilot van schreeuwen, hebben we er een plan van maken. En nu wordt het Jood uitvoerd en Jood is de opening ervan. 24 kunstenaars konden harden opjaan. Die binnen selecteerd uit 60 instuurings door een jury onder leiding van D66-fractievoorzitter Alexander Pechtold. Die fractie heeft onder andere let op eigenheid. Die had let onder andere ik op hoe het in het landschap werkt, maar ik op originaliteit en hoe het in verhouding met de windmolen zelf is. En natuurlijk met het thema coöperatie. De enigste Fries is Rink van Houten uit Drachten. Hij weer voortendaags enthousiast. De opdracht weer cooperation, samenwerking dus eigenlijk. En dat kerst eigenlijk als het van links naar rechts doe ik juist dan juist eigenlijk Bubble Projects, waar ik de bubbels van hun logo weer door het hele doek heen springen. Die mij de kunstenaar dus eigenlijk aanstuurt naar de windmolen. En dat alles dus in goedkeuring van de NUON. En dat is dan weer in de kleuren van de NUON, het paars en het geel. En dat geheel is eigenlijk weer de samenwerking wat hier dus gebeurt. NUON hierbij verzin de verkeerde diameter van de windmolen strooien. Al die doeken moesten steken af. Wie inderdaad, en liet ze weer zijn rekening dienen. Dus dat wie het kan, er moest een deel van het doek afsnijden worden. Dus hij is iets lichter worden dan officieel de bedoeling weer. In plaats van de 10 meter die het eerst weer is, nou iets van 8 meter worden. Alle 2 maanden krijgen 3 windmolens een oorkunstwerk. Net alleen in Jesterberen, maar ook in Almere. Het werk bleef rond oktober heen. Deelnemers aan de slachtenmarathon in juni kunnen er dan ook van genieten.